Diesel in bezit van een politie-certificaat met 434 punten afgelopen mei behaald. Dus politie-programma's voor jonge honden. Een jonge hond, dat houdt in een hond die een jaar voorafgaand aan deze wedstrijd naar de keuring gebracht is. Je ziet Diesel, niks aantrekkend van schot, ziet niks aantrekkend van de werpen wat op hem gegooid worden. En ook neoteken van de keurmeester, in dit geval Jacqueline Heelganga. Kan de geleider richting de hond gaan. Een teken van Martin Hemming, dat is de keurmeester in het midden. Transport te doen aanvangen. Boekie gaat de lucht in, dus het transport is onderweg aangevangen, je ziet het. En ook nu krijgen we een actiemoment, dat is zo'n teken van de keurmeester. Dan wordt de overval op de geleider gedaan. Je ziet de hond die weet het, die gaat al een beetje in positie om die tot uitvoer te kunnen brengen. En ook weer hier kunnen stellen dat dat gelukt is. De hond heeft het geduld opgebracht op het moment van vluchten. Alleen maar aandachtig te bewaken en op het moment van vluchten gelijk resoluut, zonder teken en zonder commando de helper tot stilstand te brengen. En ook hier